Al van 2004 vreeg je boeren in de Noordwesthoeken om maatregels. Het is een skeer van grutte wetroerlijst. Ek toen voelde zo'n soort wetter dat grutte patten van de rispingen verlengd gingen. In de tussentijd is er wel een plan maken om kaden te versterken en wetterberging te lissen, maar dat is nog altijd net uitvierd. In het laatste stadium van de totstandkoming van het gebiedsplan is er een discussie ontstaan over de zoutwinning. Want hier is ook sprake van zoutwinning, vandaar dat er ook wat lagere gedeeltes in het gebied zijn. Hoe die zoutwinning nou verder moest gaan, of die wel verder mocht gaan nog. En die discussie tussen vooral gemeentes, provincie en het ministerie, ja, die heeft de nodige tijd gekost. En de uitvoering wacht daar eigenlijk op. Nevens het wetterskip binnen de extreme Rijnbijen krekt de betiert. Ik heb begrepen dat nu ook de discussie over die zoutwinning zodanig is afgerond dat ook eigenlijk niks meer in de weg staat. Dus eigenlijk is het trieste dat deze bui eigenlijk te vroeg gevallen is. Want je zo'n krijgt beginnen? Ja, we staan op punt om te beginnen om dingen daarvoor in te richten, ja. Hier rappelboer Godijk uit Zeusbierum is van de middag druk dwaande om nog zo volle mogelijk Jirpels te redden. Nou, we hebben in overlezen met het wetterskip hebben we hier de kade die ik verhegen, zodat het water net meer op het longen stroomt. En nou de pomp erop en dan hopen we dat we het water binnen een dag, dat die rappels weer vrij staan. Elke uur dat we het water die jeder ouder krijgen kunnen, dat is hopelijk nou een besparing van je rappels die we goed horen kunnen. Vooral die rappels die nou voor de helft in het water staan, daar hopen we dat we daar nog wat van besparen kunnen. De skeer bij maatschap Godijk rint naar alle gedachten op naar tussen de 50 en 80.000 euro. Die skeer kunnen ze net verheljen. Ook de provincie wil zo gauw mogelijk wat dwaan onder de wetroerlijst.